heb Davidsfonds eigenlijk ontdekt via de reizen. Ik ben vorig jaar voor de eerste keer op reis geweest met Davidsfonds. En dat is heel goed meegevallen. En dit jaar ben ik dan voor de tweede keer op reis geweest. En toen heb ik mij dan ook meteen lid gemaakt. Ik ben een beetje anglofiel. Dus de twee reizen zijn richting Engeland gegaan. En voor ons zijn die heel leuk, omdat het een combinatie was van cultuur, geschiedenis en natuur eigenlijk ook wel. Bij het Davidsfonds zijn gelijkstemde Vlamingen vrienden. Dat vind ik al heel interessant. Dan het aanbod is ook geweldig gevarieerd. Alle mogelijke interesses kunt je daar eigenlijk terugvinden. Van geschiedenis tot literatuur, tot culinair en reizen. Alle mogelijke culturele zaken. Wel, gewoon die verscheidenheid. Dus zowel van een wandeltocht als een bezoek aan een museum of een ontbijt of ja, al de toestanden door elkaar vind ik wel boeiend, omdat de grote verscheidenheid is nog een keer. Davidsfonds aan zich is natuurlijk een leuke groep. Het heeft wel met imago van, het is een oudbollige groep met vooral oudere mannen. En ik wil denken dat imago volledig terecht is. Het is een heel bonte groep, het Davidsfonds gezelschap, zeg maar. Met hele leuke mensen, interessante mensen. En vooral allemaal begaan met hetzelfde eigenlijk. Hè. Ja, dat is goed. Elk jaar de Nacht van de Geschiedenis, dat vind ik een hoogtepunt. Dat is... Ja, dat is mijn ding, geschiedenis. En daar komen altijd van die onderwerpen aan bod die vergeten zijn en die terug in het daglicht worden gesteld. En dat interesseert me geweldig. Zie je dat? Ja, goed. Cultuur naar mensen brengen en mensen naar cultuur brengen, dat is eigenlijk... daarvoor ben ik in het Davidsfonds gekomen. Wij brengen plaatselijke cultuur voor Jan met de hoed, voor Jan met de pet... En voor Jan, zonder hoed en zonder pet. Dus in kort gezegd, voor iedereen.